Dus basketregels gewoon. Tijd stoppen als een bal buiten is. Ja, maar dat is nu Waar is een bal eigenlijk? Naar daar. pas op, hè, om die Hela! camera lopen. Hé, waar zit je met je kaart, joh? Breng die wat dan bij ons? Ja, die andere kant, andere kant! Als ik kan ik geen gele kaart geven. Hé, scheidsrechter, je loopt in beeld. Godverdomme. Zit dat toch gemaakt? Nee? Was het erin? Ja, de spin is zo'n ding. Kijk, zo'n ding. En welke ploeg is dat? Warriors. Hé, maar je moet de vreugde filmen, hè, Maarten? Cyril Boel. Wie heeft die gemaakt eigenlijk? Iemand van de ploeg? Was het een own goal? Ja, Ja, de andere gooit uit en Joris komt naar achter. Ja, de Die Joris. laat hem dus aan handen. Vervanging voor Joris. Joris voor Dieter vervangen. Ja, laat Dieter een keer spelen. Je bent toch aan het verliezen. Ja, maar toch niet zo.